Op het erf bij akkerbouwers Bert en Rosalien de Bruikeren in het Zeeuwse Aardenburg is deze week de laatste hand gelegd aan het zoetwaterbassin van 45.000 kuub. Maar liefst 120 vrijwilligers namen zaterdag het gigantische doek op sleeptouw. Dit bassin wordt gedurende het seizoen gevuld met hemelwater, dat afkomstig is van de schuurdaken en van de drainage onder de naastliggende huiskavel. Volgens de Zeeuws-Vlaamse akkerbouwer zijn de bassins bittere noodzaak in de strijd tegen de verzilting. Hij wil het zoete water in gaan zetten voor het beregenen van aardappelen, uien en wortels. Het is de tweede van in totaal 18 bassins die akkerbouwers en fruittelers in de gemeente Sluis aanleggen.